De eigenschap van dit apparaat is dat het dus een stand in de ruimte bewaart. Nou vlieg ik dus vanaf Nederland vlieg ik naar Australië. En hier staat, ik moet even kijken, dan loopt echt op het midden of zo, staat mijn gyroscoop, mijn kunstmatige horizon staat zo. En dan zet ik hier even BL, blauw, dan zet ik hier even bruin. Want bruin is de kant van de grond en blauw is de kant van de lucht. Dit ding behoudt zijn stand in de ruimte, dus ik vlieg zo. En dan sta ik hier in Australië. En dan is, want dit ding behoudt zijn stand, dus dit blijft blauw en dit blijft bruin. Het is niet zo dat we opeens omklappen de verkeerde kant op. En dit was voor mij dat ik dacht, oh man, waarom heb ik het ook al wat eerder gezien, na 25 jaar in de cockpit? Dus zo geïndoctrineerd zijn we dus allemaal. Ze is nog van ons gekomen. Ja, het is ook gewoon heel vervelend. Het is gewoon heel vervelend. Dat je daar al die jaren naar hebt gekeken en dat het kwartje nooit is gevallen. En ook zeg maar, toen ik eenmaal wist dat de aarde plat is, dat je naar buiten kijkt en dat je denkt, waarom heb ik nooit gezien hoe plat het eigenlijk is? Mindblown nu, maar goed. Ja, dus hiermee, kijk, als ik nu zeg maar land hier met mijn vliegtuig, dan zou opeens blauw beneden staan. Nou, zo kan ik dan vliegen. Ik kan nog niet mijn vliegtuig landen in het blauw hoor, dat gaat niet lukken. Dus en hier zijn heel veel goede filmpjes over op YouTube trouwens. Nou, dat blijft wel een analoog apparaat. Dit is een mechanisch apparaat. Ja, ik dacht, kijk, als je dat in lagers, met lagers, dan weet je eigenlijk meteen dat het dit is. Ja. Dus het spijt me, maar ja, ik kan niks anders van maken. Maar dit is voor mij bewijs genoeg. Bovendien, als je zeg maar hier de grond hebt en hier de lucht, en je gaat hier met een bepaalde snelheid, zeg maar, beweegt de atmosfeer zogenaamd mee met de aarde, dan zou die hier dus sneller moeten gaan. Anders heb je hier, moet wel mee gaan draaien. Dus Zij zou niet vanaf 10 kilometer hoger de ground speed moeten kunnen meten. Nou, mag ik daar nog wat over? Er zou een gradient moeten zijn en dat is er gewoon. Je zou continu moeten betalen. Over filmpjes op YouTube die dat laten zien. Aan de andere kant, het is ook bekend dat die gyroscoop juist zichzelf de hele tijd opricht. Ja. Oh ja? Het is dus nodig om hem elke keer toch weer in dezelfde stand te houden. Oh, ik heb het nog nooit gedaan. Dat doet hij zelf. Nee, dat doet de gyroscoop. Oh. Nou, dat is mij niet bekend. Je moet het heel opzoeken. Pendulous Veins. Ja, pendulous veins. Ja. Dat is voor de versnelling. Die correctie is nodig. Ja, voor als wij anders zou je inderdaad dit krijgen. Als we versnellen tijdens de take-off, ja. Maar dat heeft helemaal niets te maken met de gravity. Want dat zou betekenen dat als ik in een holding hang en de hele tijd een passagiersvliegtuigen doen wat meer wat fysiek comfortabeler, zodra je 60 graden bocht aandraait, heb je 2 keer de zwaartekracht. Zo voelt dat dan, hè? Dus je wordt 2 keer zo zwaar. Dus als dat ding, als wat u zegt, die pendulous veins, zouden werken op zwaartekracht, wat ze niet doen, dan zou ik nooit een holding kunnen draaien. Op luchtstroom. Niet zozeer op zwaartekracht. Oké, maar jullie bol, ja, sorry dat ik even zeg jullie, want ik ben er nu wel echt weer klaar mee. Na 3,5 jaar. Laten we zeggen, de globe-stickers, de balplakkers. Dan zijn jullie zeker de bolontkenners. Nee, wij hebben gewoon ontdekt dat het niet zo is. Het heeft niks met ontkennen te maken. Het is gewoon feiten. Het zijn gewoon feiten. Als ik woon in Lelystad. Als ik vanaf Lelystad naar Enkhuizen rijd, dat is ongeveer 35 kilometer. Ik kan verdomme gewoon de overkant zien. Dan had 80 meter had ik niet moeten kunnen zien. Het moet onder de bol zijn. Dus er is geen curve, dus er is geen curve. Even, je kunt er ook niet landen met die 1600 km per uur. Dan zou je er nooit kunnen landen, toch? Nee, dat ook nog. Kijk, als je bijvoorbeeld kijkt naar Brian Mullen, ik weet niet of zijn YouTube-filmpjes nog online staan. Maar hij is echt geniaal met al die berekeningen en zo. Dat ben ik helemaal niet, kan ik wel zien. Maar dat maakt niet uit, dit is mijn verhaal.
Brian Mullen legde heel goed uit, zeg maar, dus als je een bepaalde snelheid hebt waarmee je dan zeg maar, de lucht ingaat, en stel dat dat op de Evenaar is, hoe raak jij die 1600 km per uur kwijt die in jouw vliegtuig zit? Snap je? En als je daarna zeg maar naar, weet ik veel, naar Zweden of zo vliegt, waar gaat die 1600 km per uur waarmee je bent begonnen, zeg maar, sideways? Lydia, ik is het idee. Ja, Ik wil nog een paar andere vragen beantwoorden.